Goedemiddag mensen. Het is avond, goedenavond. Ik ben ik van Pressie Kringetje. Ik ga even live. Ik ga niet lang, omdat ik weer uit huis ga. Maar ik ga toch even live. Ik is niet nodig. Maar hoe? Omdat Temme pot bepaalde comments toch? Temme pot bepaalde status. Dan misschien van bepaalde smile reageert. Dan me look at hoe tof. Hoe tof. Ai, hoe tof. En me vrede. Ai. Kom arkapuku. Nu arkapuku ja. Inonko tak na puku mi man. Nou, this is. Welkom, Oekraïne. Niet deze, joh. Begin, Miwani. Miwani, arka begin. Jana is er niet, dus ik kan een beetje live gaan. Kom go live voor Saboya. Echt boos worden op mij. Maar goed, mensen, goedemiddag. Een van harte goede middag in Suriname en een goede avond in Europa. Mo begin boom plat. Mensen die mij volgen, of mensen die mij kennen, weten wat ik allemaal heb meegemaakt. Wanneer ik meestal live ga, is het iets wat ik van dichtbij heb meegemaakt of iets dat persoonlijk dus met mij gebeurd is. Goed. Afgelopen jaar of het jaar daarvoor, me go live. Ik weet precies wat ik aan had. Ik zat in een auto. Ik had een grijze Nike outfit aan. Ik zat in de auto, me go live over wat mij is overkomen met mijn familie. Het ging om een familielid van mij die geslapen heeft met een voormalig partner van mij waarmee ik samen bleef. Jere samtaki. Mangas manobe waka, ube tang, ube de. En een nicht heeft toen gekozen om met hem te slapen. Dat wil zeggen, isaptak ude. Want een nicht voor me dati, ze was niet alleen een nicht, maar we waren als we waren best friends. Zo Karin. Met de gitori toch? Dan bijna bijna alle dossiers aan bos me met me in milibi. Zo valk me granny. Goed. Ik ben live gekomen. Ik heb erover gesproken. Ik heb nog gezegd van familie Deja, bijna toch met vrede fu. Wan kolo ef mim apu man, min bijna mi wan kibri wakananging. Zo was het. Mi wan kibri wakanang mandat, omdat bijna in een wan met familie nekti angasa sapiu man. Precies zo mi taking. Mi te me taking minelei. Ik kan staven, omdat mi na ba filmpje. En familie heb toen ze voerting, mi no mango zoeken. Murelda is altijd een meisje zang. Ik heb niet opgekeken naar haar,
Maar ik had heel veel respect voor haar qua haar werk dat ze doet. Sukumoni, Aissetensani. Daarvoor heb ik respect voor elke vrouw. Alle vrouwen zei Sukumoni ne wachti wamang, mi aple spekigi. Adei dati, Murelda kot a peaceful a life pe mitaki. Mitaki na ilei. Adei dat a kot a peaceful a life pe mitaki, mi fami deja. A betere mi kibri wakanga wa man. Omdat bijna mi no wan de saf mi sabi. So mi taki. Ne ateka pis dati. Ne sadu. Ne atak ze vindt het een domme argument. Ze heeft het gedeeld. En iedereen, de mensen, haar volgers, hebben het ook gedeeld. Want het is Murelda, wat ze zegt klopt. Ze zegt dat mijn argument dom is. Want if you ensa ekibi waka nou kibi waka angawamang omdat den stafe musabi amang fujago teke amang en omgekeerd toe den stafe no mu kibi waka angawamang want if you de stafe kibi waka angawamang en se so de aka want dat do belko broka life spamede no bem go live ete. Bem wachten ten be go kong, maar da euro la. Tori furu ma euro chatu. Waar ben je? Nee, ik denk het niet. Gerookt of gewoon gekookt? Even kijken, hè. Zo, mensen, ik ben er weer. Mijn verontschuldigingen. En toen is het gedeeld en ze vond mijn argument dom, omdat ze vindt dat ik kibi waka angawamang. Bijna ja mag kibi waka angawamang. De safi musabiamang, zo fujago teki maar achteraf. Zo fude no, kon no tak teki. Want bepaalde mensen te de teki, want tante mi reageert die dat op want status sumi, tak tekman en zo. Te we tak teki. In buskondre te taki e teke sa mama dat o zeggen je sribanga man. Dat want taki no waka no kibri waka nga man want de safing no go srib achteraf nga man want awani de safing sabi. Dat was het. Mino reageer onder status. Maar mi se nou fin boskopu gen. Omdat mi fami de jato. Te was ma gi en ondro fen tori to. Want tori sa you make me. Me no kan konte gi you taki. Afas fa you handle dape. Of afas fa you e denki fout. Is wat jij hebt meegemaakt. Na you be de ina boto. En na you be one handle so. Iedereen handelt op zijn manier. Een actie van een andere. You no kan verwachten taki. You ook kost me naar Facebook dat me tap me mofo. No, dat kan je niet verwachten. Alvast van mijn handel, na smam wani. Liza wil ook deelnemen aan je video. Laat me kijken als ik je kan accepteren. Ik ga proberen. Goedkeuren. Uitnodiging. Ik ga het proberen. Ik hoop dat het gaat. Dus. Zo is het allemaal gegaan. Luister, ik heb je gezegd om naar hier te komen. Je bent net 5 minuten van mij. Zo is het gegaan. Ze heeft het gedeeld. Denkende van ja. Asabia Libi. Alla sama meke mee. Alla sama sabia Libi. Ik snap het totaal. Maar ik zeg ook één ding. Nou, momenten ja die mi wiki fos mi was oma bellen. Die mi kwa Facebook. Dongo. Dat ik zoiets heb van als dit daadwerkelijk op de waarheid berust, dan moet jij je woorden terugtrekken. Dan moet jij je woorden terugtrekken en dan moet jij je verontschuldigingen aanbieden bij mij. Omdat wat ik gezegd had dom was. Maar if you take you tante man toe en you sabi.
uma foto. Lebo haren teki chako toeki ai nos. A promote en mi desi kita kayo to itanta ubiri. Guys, alles goed. Maar de na PC fitu. Ik ben de teki man to no ya de girls. Dus is dat mis aan taki? Dan mis aan taki als het zo is. Dat je op de hoogte bent dat de smatro. Ik heb niet gezegd om aan te doen. Cameroen zegt niet dat ik heb gezegd. Met taki zo is. Ik zeg als het op de waarheid berust. In Nederlands en Okaans. Ik voel adesso tu taki asibianga ama in English. If she slept with him and she knew it is her aunt's husband, how? Ami, yesi de sanse de meke me wan kibi wakanga mam, wabi langati, wabi takukili, faman jape na man babi sida ibe buya. Wesi de sani, wesi samanye mam. Kami na be ufa vrienden na teke vrienden maya, okay. Dati, au hati man, au hati so. Maar sabi sa imo nyame de, you let me family me brudu. Be wisty. Ano tegwa bonu man. Tegwa haitiko sukusani. Nea wisi man. Tudi abi. So wisi. Sister. Minotaki frienden. Sister. Family by blood. Yama yoka ina idingi anyone benki. That you sabi. Me talk. Mo hati wan tanta for me takia man ana man umbia ana vrouw umbia schuld na man met tu taki vrouw te sani no miti o tapu yo met wan ti koma sama ti sani no miti met me wan ditoli to me wan si to tafa anga sama ti make marks and me ne yo libe ma wa man ausuto amai libe bongai piki sa kikaduta asha blif kikaduta te you no miti sanito set krulje start zet dan moet je gewoon zitten te you miti sanito te you miti banaututo dat je sabi maar te you miti moet je gewoon rustig zitten je start krullen en je mond houden sluit je lippen dat je tapi mofu dat je de pie maar sama die yang e jani bausu Justisa yang e pir tifi da yo ko yega ki ai si banga manfi Als je niks hebt meegemaakt, krul je staart in je charder. Wat een charder doe je samen. Zit bij een charder, dat krul je staart. Je hebt niks meegemaakt. Ik wil praten. En dan moet je niet komen zeggen, aan fout. En dan mag je toeschot. Je moet saber que é uma pique. Je moet saber dat ik, hey, de man bala.
no amisisa man. Nee. Tuan ama nomo. Pela kuwa pena kameit. Pela kuwa pe. We solisi we sheke. Diamanti jape. Ateugo. Oh. Isabi. Isabi te asfalt pasito. Jabi de piki grijston. De stona pewe gomiti. Bika diamanta jape. Atoto diamant ayna libitok. Na vrouw. Solisi we denki dat ik te toesama jani ware lasi we shafra we brengi. De we sheke na mai cha moniko. Terwijl na vrouw na hibron. Dat te ugo soke man. Dat we sitaki net sajape toko wata. Wama dini ni te iswa piki mo we. We dini toko wata. Wama dingi wa Hennessy. Anabia money. Na vrouw be make I shine. Te ugo. Chatoli bas. Dat we de activeer account. Wama call life. Wama do next. Waman to. Waman. Maar zijn dingen die gebeuren. Look ja. Look wat dame die de anu. In your life. I saw me change. De teke man fi. But you saw the uke. Teke ukwa man fi to. Lama wala ma ukwa. Isabi the piki wera pengal. The piki one. The tae fingi. But you saw the ukwe teke. Na if I'm a lepti. Na is every job. Tomboy at nila takasani bigi respect. Sani skifi. I want the other skifi. Asan happy gi respect. Nyama waka gimi. Ama sisa na man fo. Isisa wandagu anaman. Wawita allemaal taki manenge abi ipi ai. Ze hebben veel ogen. Maar je hebt ook nog goeie. Je hebt niet loyal man. Doe me sabi loyal man. Pise veel lukt dat je maar bumbunga. Na manto begi isabi taki saria amajanga misa. Ne toch iko. Tuba misi. Ala tebe kwa kam salon ye fio go sakami dai. Leka salon de na fastidio fosi denki. Kwa ma fi teke. Nono ya. Ya mai man. Ama nekti medino oso mino pori. Meki nekti suku antampe. Or si no cap. No cap. Meka suku impressive go. Ama fi dat of vermis dalek. Len mi de shi ala de comment. Kemi luku Maar sa mai kosi dat is aan mij. kem poti jan de pese falai. Want e wak de sabi sama sanye taki. Ja, ja, maar vrouw Jali Vitrangere, ze gaat telefoon bij Luca live. Ga uit die live, dan kom je weer. Dan kan je ze zien. Aswamiti lai prior. Aswamiti. Ja, man. En dan de bekend sama, de bekend visie. Mina ukoliu, daarom toch. Altijd met tegen taki. Van mi deya toch. Mia blunder me de. Wansma ne ye taki onder tori, mino lobeng, me passa. Mina tap me kik me de. Maar als we serieus bezig zijn, dan zijn we serieus bezig. Meke hoe de serieus. Adwen. Maar adwen. Amishan kon give me pardon. Oshi, no cap. Sana pe wo kwa mi tapu. Na be reaction mo. Terwijl altijd na sama je poti wa harte gen wan big up. Maar just give it taki. Asan dim taki na pe dom. Mina ukoli. Nooit meer mi reageren aan Sanifing. Nooit more.
Sino ik heb nooit meer mooi vrouwen. Maar me denk ik dat ik no. Je hebt nog niks meegemaakt. Dus deze morgen, toen ik het zag, ik stond met een open. Ik stond met een open bek. De enige die het doet. Heel veel van jullie die het doen. Heel veel van jullie. Usabi. We sabi bumbu takisa jape. Omdat na san sam takito. Even kan de u. Trouwen na so wan linga man kan bij geen vrouw. Iwan si banga man kaba. So wan linga. So wan linga ye shekama bi money. Bigay dat die. Sandat na bigay nga takru. Grida nga takru ma. Mi familie de. Mi nou. Ik kan jullie eerlijk zeggen. Familie ja. Man probleem mino habi. Nee, shitaki mi danga wa man of manga wa maise waning. Mama, ano defi go teke achteraf yere. O me kadil dati. Kwami da ite mi taki lensi gima disi da mi gi. Teki. Omdat mi no wante dete. Depti me isha jai gwabo nu mangi. Dofi herper. Ino stap sa sanga ima ye dofe gwe. Ano kweshele krap we lafu. No asma mine fetanga no asma om no one man. You want go fee. Van ik dief me, is die bang man. Sai feni. Geen no feni. Want die denkt dat ik diamant niet be feni. Next in no feni. Next. Nada. Melibengi, ik ga niet in discussie met geen enkele vrouw om geen enkele man. Niemand, meneer Gia Grani dat a eer dat. No. Je wil hem? Neem hem. Want je, meestal denk je dat je nap en op je zorgen, maar zorgi. Lukuja. Map 10 vinger, 10. No one no man carry. 10. If you look van dichtbij, maar plek door, hè. Me wrokot teranga. You want take a man? Take him. Neem hem. Ik zou bij de buren lenen. En dat mi snoepen de mi ba. Mi gorgelang van de karring. Mondspoeling. Mi poets mi tv. Klaar. Neem hem. Je wil hem? Enough. Wat die aan die me? Wat mi na mo die spijpen nu man? Amoni sabi af bij modo. Fe go eten uit. Fe chillen. Unelibi lang amoro. Fe pai vakanties. Mina monif gwabo numang me begu ne ushimanga wama ne waneng ano defu gwa Haiti and gimme sisters me begu udenka poti me chef mi di wo kirmi da lipja grondtapu udenkeng desan da utekamang fak genoeg we denk dat ik de mai sorgumi neem jullie hem mi money man trola froe me kamuni Alesi wa me aksi a exomi taki. No, aboy aksen taki. Luku miso. Ano yo me luku. Ifro me luku e abamuni. Dus, vaak we denk dat me kamuni trono fro abamuni. Da betri tek mi, daily ba man. Wa mina kono kufu moni man, mine denanga moni man. Mino hap geluk dat ik werk mijn eigen geld. Dus dat betreft ik me. Ja, nou hier sta ik ba. Einde. No gwa Haiti angim, no gwa bonu mangim, chizomoro, meshi mineta, e farfel,
Me mindri fute piri, want ik ga haitian. Neem mij. Neem die man. Dan is het klaar. Dan zijn ik bouwen af kon no een discussie. Next. Neem die man. Neem hem. Ik zie. Me ging. Me kon discussie. Me ging. Ik zou bij de buren lenen of de overburen. Er zijn genoeg waar ik eentje kan lenen. Snoepen, ik ba me poets. Me saken pot dat baka. Me no lo probleem. En unu lo probleem wa bijai. We want kotis kengi vrienden. We want to omesani. We buy we see. We buy we see. Je go kan I some of it tante of it nik man of sanda ma ap eats day no sab. Kan wat bout contract gisere fi no sabi. Usama mijn brada, wist brada ja voor vrouw. Todoro. Ik heb telefoon van mij, ja, mijn messenger toch? Ik pot een post toch? La messenger me sutopo. Ik heb mijn brada, wist brada voor een vrouw. Voor een stukje, zo abo. Een vee. Voor een stukje vee, een stukje nuni. Brada, wist brada. Wie man vrouw lai. Ze zeggen dat er meer vrouwen zijn dan mannen, toch? Of niet? Maar je wist brada voor een vrouw van man. En is dat van mij, Luku? We lopen kasani, hè? Een man, dan bouw op sneffie netjes. Maar de seka dat we. Zo stref go poti. Ulobita sama, we mo. Ulobi sama je we mooi. Sama je we mooi, me Luku. Wabi bigay, grote ogen, bigay wabi. Ulobitja sama iwe mooi. I mooi ne. I si mi be wani ke mi vrouw. Maar ja, wie vrouw osu sandu you fu you seka you vrouw. You man jausu, maar she want tama, one new month man kan ja buy wage we en picking go to imoye. But from the baby man, sandu fu yanga man fi bow up fu buy to. Sandui. Adiba wanyama na pene iteke libito. Adiba wana mandati fu man nego teke libi. Yato ulobi samadi independent. Ulobi de sanda unewa bow up sama nga wasma. Pina unewa ne moro. Mi famille de ja, mi ka pina ngai. Maar ben je niet sadden niveau dat ik ba? Mi no pina moro, kono pina. Omdat tu na boom. Dat mi ne spafta mi wang. En me bestel een nieuw speeltje. Ben je probleem hier? Ik hoef niet te lopen met het idee van. Aso Adama betegi mi. Man from corner face. Di mi o dai luku sama na man feng. Mi jombo. Laisa Adama nga respect. E man to atamate man. De tu sama de bede. Go tapu. Idefi aye. Hi boy, deze grond tap hoor. Utof. We wani Chinese. Ami man, maar no de gelukkig. Ami vrouw, maar no de gelukkig. Betre mi wan de toch? De mi wan aan mi plantje. De sanje ontvang mi te me kous. Mama mi plantje. Ja toch? We abu amang in oso, wanga wa mai sribi wiki, maar u life verdriet.
Verdrietig kiru. We kwijnen weg van binnen. Maar je hebt een man. Je hebt een man van maandag tot donderdag. Van vrijdag tot zondag is hij van de straat. Je ziet hem niet. Maar je hebt een man. Je kwijnt weg van verdriet. Pikin, si sa je soso. Ijanga wan meid, omdat grondta pulo beng, wan populair meid, hij zei kasama wi, hij doet samananga, wan influencer en hij gi. Maar no de gelukkig, pikin bala je soso, libasani, druka sankiri. Dan wan meid, ap wan boutique, ap gold machine, ap anasa abi no janga wan sama futsa abi afwe barning janga wan sama omdat ewani janga itu ye chocho no kolu momo de uma pikin de janga de bentma baya wa be bo aya be shi tu be feti fu wan bentma on the run a man vrouw en een vrouw. Waar is Chocho voor populisme ede? Blijf alleen. Amoso mi sibi mi wa neti mi ko mi teke tula kantem sita ki mi dede mi go weki jena in kamba ko dido ami se da mi basa ina we sibi. Ma mi na teke Chocho fu no ansama. Liefde Sami Abja, de San Sami make me, ik ben heel snel uitgekeken. Ik zit niet meer op te wachten dat ik samen oud ga worden met iemand. If akong akong, if anokong, ik blijf alleen met mijn wijn. Da you see some no man see ben neti bika hide ye belle ke taka my foi hide ye bel hide ye kree je slapeloze nachten Nandela also maar je mangri want je hebt verdriet jullie willen kosten wat kost oud worden met iemand jullie willen kosten wat kost oud worden met iemand je zal en moet met hem zijn. Because die gadu koti gong, a kocha gong yange. Ja toch? Je zal. Ik moet met hem niet nee, ik kan voor me gideng. Voor te zien dat in mars, dat de pikin fi jawe. Je chocho. Metaigo, ik zie niemand als mijn concurrentie. Mijn nabi concurrentie. Iwani tekaman, je mag hem hebben. Ik blijf alleen. Ik zal bij de buren lenen. Wel een gebouw met Jan Apkenak, man. Ik zal bij de overburen proberen. Maar ik vertrek om in verdriet te leven. Ik wil het niet meer. Mina wansi doi mi wagi. Ik denk dat ik boy mi mrego oso bakayong. Hey boy san. Omdat hij no sabab je goini. Ik wil dat niet. Velen van jullie hebben dat. Jullie voelen jou gelukkiger buiten dan binnenshuis. Jullie komen met tegenzin thuis, omdat er een partner in dat huis is waarmee je niet wil zijn. Maar omdat jouw partner de lasten betaalt en omdat jouw partner een goede baan heeft of omdat jouw partner goed in de centjes zit, dan blijf je in die relatie. Nee. Is het al zo laat?
Dan blijf je in die relatie. Moet jij niet doen. Je chocho. Pekin sisa je chocho. Pekin bala je fuka. Gi walensi, chafro waka gi walensi accepteren utandwe. Nee, maar jullie blijven omdat jullie uwani wini medaya tapi udeti yali ngaman ma ti yali langa isoki sa ti yali langa isoki vrienden ti yali langa isoki buurvrouw ti yali langa isoki gi en isabi and you can do nothing about it want je bent gilensi je bent bang om weg te gaan je chocho im dewa umao im dewa vrouw pi pangi dewa pangi uske fisani ya baba mafi sefi futaki ya niet verder ja me harastrepi ik ga niet verder met jou in de mafi sefi als je no cap en in de man toe te je chocho in je relatie because de man sefi in je toe fita no me teke mi koffer me gwe maar apoi we fele we denken dat je de towe sopi gimi anga maya last one friend for me taki de asama na pia pa a sopi uma a towe sopi uma a mangwe sa ukato wa hik ulo da sopi on chale bi na ikome gwe ikatroe wa her da sopi ikatroe wa her fabrik agu ede chale bi na go benek weg daarom hoeven ze Gandhi. Daarom als je zegt, ik ben 41, je ziet er jonger uit, omdat mij te ketjocho. En je te stress met me, gwe. En mozo niet kengi man. Maar mij te ketjocho. Blijf alleen. Geen gezeik. Daarom mi lobby van. Mi mame ke mi aini akudo. Nou, real akudo en a somje denki. Nou, kolu mij te man piki je stress te da je gay kous banti tiki. We want China. To is sopi you. Sopi. Tu ama diri batra ni wan dansi. On sopi de to egi. De to sopi gi ma e chocho. De to sopi gi ma man fi na isi ba usu te weekend. De to sopi gi ma de sabi sabi. Ta ke man fi te you te you neshe kwa basuka man fi bolo go si ba ni neshe kamba. E you lik me ere. Uno kwa ma don santak me e de to sopi. De to sopi da sang. Kimi. To kimi. Minotoru. A mindset for me to. Boy san no ka fukami. And now you are me picking. Te fukami. Me free you. Te mi abia fi eke me fuka you. Me hali komoto. Wa boya dogadu. Wa ma fuka usefi. Wa ma chocho. No. Efu mi gwanya wagi. A wifi. O aba gwanya data. Na kakoti. Man, wo meke afa wakti me. Unya sefi. No, no, no.
Sama sama dia. Kau ini kau punya no, Asner. Iko teke es dasani. Hmm? Oh, ay amanya aku. No, no, ya. Masih gue man. No, doanya lagi maputi me data. Ente que bata for me. No, assim. Mensa. Tem que me tentar. Minok bangaw. Anyanja mino kalibe. De boy ya upina mitide. We want chaneng. Ya family in unumma bere. Fu alande chifuma. Pulibilanga. Umoro libilanga angamang. Jullie eten schijt thuis. Ja toch, amai doe money, amai zorgu, maar die man slaapt niet thuis. Die man heeft meer dan één vrouw. Jullie pikken het gewoon. Weet je waarom? Omdat jullie geen keus hebben. Jullie hebben geen ene keus. Jullie hebben wel een keus. Maar jullie zijn bang. Jullie zijn bang voor de buitenwereld. Boy, nou, ik kan mij aan mij bij alle de pikin. Kimi. Apala de tinda samim tu. Ja, de nabab chronische ziekte, hoge bloed, wanneer nier aandoening, snappen. Een relatie met de kiesie hoge bloed. Relatie met de kiesie suiker. Relatie de verlaat stress. Kik. Or she ukashele kik e fumani kunafteki. No, gabo da migratie. Internet op pot even. Dat is niet ding. Internet mo pot even. Gooi nou agi. Me godoro. Mi nog bangau. Mi nog bangau. Die man koopt dure spullen voor jullie. A jawama be voor een meid. A hafana lunch. A strepen van een grond kwa pani. Je de show. Dat only die net teguya. I don't know. Bij de telefoons. Spotjes op parfum. Bij de telefoons. Is het? Alleen ben. Dan ik kom. Oei, hey. Ryan, kom hoor. Ik ga even weg. Goluku Ryan, al lange fesileg dagu, mane sorgi. Ino man kumoto ina oso. Ino man gwe. Si gwe Ryan kiri. Ben dat de probleem dat die. Ino mlebi dat family bi, hè. Ino mlebi dat family bi. Auto sleutel, mijn huissleutel. Nou, wie zou dat doen met family? Dat moet ik. Dat was altijd. Gewoon lekker rustig. Adesso, adesso poi, se non ti cade il sofa, yes, das macht mich nicht so far. Ik moet auroko, mino mata oso, ik go de so bi. Ik ga van mijn mijn klas binnen gelaten. Ik loop even dat af me, lete. Komen.
Je moet niet praten, anders gaan ze weten met wie ik ben. En ik wil niet dat ze weten. Mm. Dus mensen, hou kort even abonnement. Ja, mensen. We willen een historie voor de vrouw. Dus sa, in wat also kan dan maar op voor meisjes. Maar ik zeg altijd een meisje eten. Ik eet no oppo, maar de lek me. Ik eet no oppo, want me eet oppo. Dat is een meisje dat je tekst. En je man tanga wa man om dat zijde. En je tekst voor no wa man. Maar altijd je op een dochter jere. En libanga man dat is kleuterklas. Sinds de ben op peuterschool aan een boy verliefd. Dan gaan no adanga boy. Maar geloof me, aboy, met 75 jaar door zee. Nou, noteer de vrouw Saboy Abi. Anga de neti in Wayari op 365 day. Aboy na 300 day is riba door zee, 65 day in zee. Maar dan man, omdat zij de ena voorbeelddochter voor een man. En moet zorgen, Safing, van hem liep rechtvaardig. Ik ben niet op die gaat je maken, want je man zijn kan niet in zijn zak blijven. Dus waarom kon je en Jula dat dat is op die man, centen 1983, centen 1983 je chocho. We pina, we fuka, ekta daarom hoef je Gandhi. Daarom heb je 41, maar mijn jonkumo furu funu. Die abi miyali, anga die jonkumo mi, want we chocho. We lukumi we denken dat je kan ik niet als Lensi zijn. Nee, je kan niet als mij zijn. Want je lobby chocho en Lensi no lobby chocho. Demi janga wa man, na i waka waka, me losheng. Galupa iwani waka galupa. Maar ja, man, daar ik wou zo je kan niet teruglopen naar huis. Dat niet. Maar we sabi dat je een man voor je sieben housa, toch we jange. De vrouw. Die sabi taki a man abi a vrouw. Dat toch weer om make picking aan a man. Zo abi, heb je kaka en je voorstaan. Zo abi, zou je denken, zeg, waarom denken jullie? Dus we checken a man, toe een vrouw, die aan libi om een jari, you, ik ga trusi schrijven, omdat je dat continue met dat be, dat je gehoor bere van man. Je ziet lekker a man, libi vrouw, voor kojanga you, voor kojanga you, so listen to me look at libi talk so we libi na grond tapu dem farwanda miranda mi no banga yare ko bitu for onschuldiging aan hè if he sabi taki taki tanta manto in ko bitu for onschuldiging aan mi hè because me befende mi argument om mi taki doen my feet doen in mo kon kimi pardon hè so mi a chop bo osi mi a ti be boy kaba. Nou, met je bon ai. En mensen die zulke dingen goed proberen te praten, toch? We wisten. Orsi mina ukolu. Bepaalde zijn ik kan het niet goed praten. En nou, boom. Wamana waman. Je abia mij begin en sapchen sa. En sanekti. Het is een man. Maar you kan nekti. You kan sa. You kan tante musabi takino. Ami nehia man. Ami sisa man. A jong sabi. If I'm no sabi, a jong sabi ka vrouw. Maar vaak genoeg una isabi want wabi bigay. Wabi langati. Wabi wishati. Fufuru. Akrumaniri. Haitian bolu e wakai nyusiki. Libi Haitian. Mulye nasiwi. Mulye ne nasiwi. We see. If I do ne musabi. Ne musabi.
with you. For next. Iwanyangami, mi wanyangai. Ya wani to. Bye, swai. Next. Sumano wani, trauma wani. Itenape. Hey, me look so smart me leeftijd 41 jaar. Look hoe mijn blakka me weer. Zo smart 41 jaar. Boy. De wiri wetty gestentakje wetty toch. Dresscode schrijft nee wetty zo. Wiri wetty gevaarlijk. Stress. Maar je bent daar. Omdat man bouwen biggie of zo. Toti. Ik zeg het toe. Ik heb man. Ik heb bouwt. En de man die bouwt op de schoonmoeder Jari. De inu ede no. De bouwt op de schoonmoeder Jari. Nou no man. Gweli ba vrouw dat is. Sama u schrijft. Sama u. De man die bouwt. Je loopt een vrouw. Of na blakka nangara. Je loopt een vrouw zo dusdanig taki. Je bouwt op je schoonmoeder Jari. Da braga. Anga anga krompela pa krompela sau de tapenge je vriendje you. They know Jari bouwt de wakti. They bouwt op je eigen Jari. Wait no wel pas maar dan bouw gasma. Sambe do you fi be bouw ki sere vida embe kotanga. Sambe do you. Me no wel ba manda tiere. Adepje hoor mi ning, adepje hoor mi na vrouw je lei. Je lei je vele, je gekke nou aan tasa man na uli bengai. No, me, you know tomorrow. Then you see me, you go baba. Me and you know tomorrow. Your baba then you see me. You think you get far away, heel ver. No, I just can't be me get up now, wait, kung fu style. I'm London in top of your luna. They get scared. They get cuckoo. That's so. Ibouw je vrouw. No, ja, man, gona jali na apeta kuanja. I saw a grenade taki. Fire to a Sunday. What did they have money that I buy jari that I bought that make a vrouw kotangai? Let's find me to let vrouw. I saw them my fukatu. I denk a pikis aan je met die ding. Pikis aan je met die ding. Wanneer je de san, alles hoor ik. Alles hoor ik. Is dat dossier? Dat dossier langa. Dus desma, sa de da petaki ya. If a man thing, gwelibi, if a man gwelibi, give one to a vrouw, bla bla bla. Kel, if a man gwelibi, give one to a vrouw. Nasi do na pe kusumi. Berak a yourself. Look who the picking fee. Woko I say, the woman no one more talk. You let up chin talk. No stond up a create day. Je gaat dik worden of mager. Want je stress. Je kwikkie wat sikkie srefi. Woko are you safe? Werk aan jezelf. Woko I safe. Die kom bakata pa TikTok. You na brand new Mercedes. Of een new Fitz RS. Tot plat en no new plat. Dem kilite de shi want sang. Jama towe tok. Wisi yo kusumi. Yai kusumi langa. Wejenya kaka osu da wai masi daneti. Because the man fu se fe sukusa ni fu make money da wai taki. Api se, ito ni light de boys weekend. Anu emi na yabi weekend me woko. Ma weekend no. Give me no wa quarter weekend and me enjoy. Wejenya gang osu. Amambao gang osu kyo. Ma unu wai sirip tapa piki peti. The man slap niet naast jullie. Hij kan niet naast jullie slapen, want dat trafrouw zou danging. Send de takoe niet kong, amanai wan shiyu. Hij slaapt in de bank. Maar je hebt man 10 jaar. Man,
abi man fu conta pu messi dat kan mi manja pe. Maar diepie en wat het ook tapadore toch, kunnen jullie elkaar niet uitstaan. Dat je fu abi verdriet, want dan heerde we vetelijk ouders in a osso. We vetelijk to daku, to haku, pussykat en muis. Je moet ook maar niet zeggen hoor, dat papa me gisteren weer heeft gezegd. Met taki. Weet je, hoe kon van 2024 kijken? Wabi buba. Wabi bum buba. Van taki no fatu jamino mama. U bumbu van weteki. Kena pen pasi no wani kou. Tau mapi. Why? No the joy. Paisa man kou sa wani gwa dan shanga de matife. Ana iwo kokaba. Na ye solu kwe. Give me the pen pass. So I see how I kou. Kisi wan kobo ya imin diete. We teke mba ya chocho. We chocho we fuka. We soso. Iba jete. Me verwonder. Teme lazy anga teme yere de san sepsa. Me verwonder. Wabi tekati aini libi. Ik heb wabi tekati fugo sukuta kusani. Af wabi tekati fu libi. Aini wa relatie di na iko. Namo. Fausabia namo. Isabi sa namo to. Ap chimbla kaneti de sete gif. Ifare karsa de kisi pikolet fouru. Namo. Imu jama. Tame te dede gile bimang. Masabi bumbuta ki le bimang gang problem. Le bimang fe paka. Ma wanya mang. Awai by gang designer ki mang. So faka hoya mang. Hey, gaat u weg, hij komt bij mij. Ik trek Sarah. Hey. Woe. Tolilai tame. Sama me show topu ki manja bai oso. Anap ni te zo an Paulo Bakaplanga. Show topu ki mang. Bau oso. Plesa mai bau oso. Ki anga wan tame futang. Yun ap ni te zo an kawe se planga. We doen op chingo on tapu fieses. Awe fatraga komba ka fieses. On tapu wan kon senteng. Senteng lisa swani komba ka. Maar we doen. Nee, wat jullie allemaal niet doen om een man te behouden. Vreselijk. Ik ga je eerlijk zeggen. Als ik met je ga in een relatie, weet één ding. Ik blijf niet thuis. Ik werk veel. Ik chill. Als ik chill ik. Dat weet iedereen. Ik ga mijn mannelijke vrienden niet aan de kant zetten voor niemand. Want jij hoeft jouw vrienden niet aan de kant te zetten voor mij. We want bumbu sama te in relatie. Pisia. Met je nieuw man toch? Dan maakt die foto. Die wang een beetje king. Of aan nieuw meid. Dat we zitten en potje wassen. Dat je maar boko kati. Dat we daar kom. Ik heb daku. En au tere au minder foto. We daar kom baka. Wat als sama die met towe. Mi gang. Ja, before daar kwam mi baka ike mati. Yes, so. Je wiswasi. When I put in no mati for me, I was taking one man. No, you want me if Jama are the mati for me. No, me want him if Jama you are the mati fee. If the mati fee is so he a leti passi, me na be last sudden, me na be no reader for taking that papa, no my Jama if the mati fee. If for me, she take a negative mati me to Jama. For me, she take papa, I need the mati for everyone bomban. Who am I? Who am I for couple you at the matifi? Ma so de. Don't for lift off. That we fake it.
want meestal de relatie de duur lang.